Een Telezuur-delegatie onder leiding van directeur Mike Antonius heeft van 22 tot en met 25 juli 2018 deelgenomen aan de 34e jaarlijkse conferentie van de Canto in Panamastad, Panama. Onder het thema Guiding Digital Adoption to Lead the Global Market stonden ongeveer 500 afgevaardigden van overheden, netwerkoperators, regulators en lidbedrijven stil bij onderwerpen als moderne communicatietechnologieën en ontwikkelingen op het gebied van spraak, data, beeld en integratie. Ook Disaster Risk Management, Vrouwen in ICT en Contentontwikkeling in regionaal verband kwamen aan de orde. In zijn toespraak benadrukte Antonius het belang van ontwikkeling van Surinaamse en regionale content en de rol die Telezuur als enabler daarbij vervult. Hij noemde in dat verband het Telezuur Nationaal Breedbandproject, TNBP, dat nu in uitvoering is en waarop in de nabije toekomst e-services moeten gaan gedijen. Om die onontkoombare ontwikkeling te garanderen, zijn partnerschappen een noodzakelijke en efficiënte manier om vraag, aanbod, kennis en technologie met elkaar te verbinden. Minister Patrick Pengel van Openbare Werken, Transport en Communicatie, die namens de regering aanwezig was, schetste een beeld van de ICT-ontwikkeling in Suriname. Hij merkte daarbij op dat wij als land met het TNBP voortvarende stappen zetten richting e-health in het kader van Population Health Management, e-education en e-safety en security, als resultaat van een samenwerking tussen de private sector en de overheid. De Telezuur-delegatie bestond verder uit Janice Asraf, manager Corporate Communication, Monique Donghor-Struiken, beleidsadviseur, en Francisca Harpaal van Ommeren, secretaris van de Raad van Commissarissen bij Telezuur.